Alright, welkom til Poat nummer 2. Vijfmaal red ik een beetje van mijn opwasjaar. Waar dat je gaan had, waar ik me betiet had en zo'n dingen staat. En zo, welkom terug. Ik ben Victor Pana van New Beginnings Boys Camp. En zoals ik vijfmaal zei, ik kan deel met mijn familie te doen, voor we ons bevrijden. We zijn een halve grote familie. Mijn dad is Danny Pana, zoveel van jullie waren aan het gaan. Als we ons bevrijd hadden, ik weet 21 als we ons bevrijden. Als we ons bevrijd hadden, dan vangen we aan met formerie te schaffen van onszelf. De eerste tijd dat we met mijn dad helpen, met mijn zwager helpen, dan hebben we hem koffie aan zijn uniform en vormen we zelf. En wat interessant was, is dat als door ons leven, nu ik een klein beetje terugbakken naar die tijd wat voor we ons bevrijd hadden, mijn ouders hadden zeer jongens en hem. Er zijn, ik weet niet, probably van 5 tot 10 verschillende jongens kunnen overtalen wat er weer een maand of een langer bij ons gewoond hebben. Veel verschillende jongens wat er weer aankomen, stelt ze wonen, wie weer met die helpen zijn en schaffen met die helpen en zo wat. So, en heb veel jongens kennengelernt. Met samen gescheint, met samen niet zo schijn, aber veel jongens kennengelernt. Dan als we ons bevrijden, dat zien ze dat ding plus voets wieder. We werden nog maar niet zo lang bevrijd. En dan namen we een jongen naar ons, wat er voor ons schaffen deed. Hij komt niet zo verlang om hem, hij schaft voor ons. Ik told hem loon, hij woont bij ons, hij schaft met ons. En ik schaft met hem toe. Dit niet zo lang. Komt een van mijn sobrinos. En ik vraag me nog dat hij me helpen had van het ticket is. Op anyway, komt een van mijn sobrinos, komt daar en stelt voor ons schaffen. En dan later woont nog een andere jongen bij ons. En ze staat, der levenstijd veel met jongens te doen gehad. Mij gaat allemaal schijn met jongens. Interessant denk weer, als we dingen hadden, de eerste 3 weer ook jongens. En zo. Daardoor heb ik veel verschillende belevenissen gehad met jongens. Wanneer ik waar terugbakken kan, als ik 19 was, dan eenmaal dan hier ik van een boys camp. En dat was een steeds boys camp. En dan hoorde ik een report van een boys camp. En krijg bij die report, daar werd me dat klaar, ik wil een dag een boys camp hebben. En dat was het niet. Het leven ging weer. Verschiedenste beleefd we. Ik en mijn vrouw, we vangen ook aan te zingen met zo'n vriend help. We deden hem nog een kampetje te mijn ouders helpen. En we hebben daar samen maanden. En even dat we terug waren naar Canada. En some jaren weer. Door die tijd krijgen we some dingen. En some jaren weer komen we naar Mexico en schaften hier fijne missie. En ze staat, heb ik veel verschillende dingen beleefd. En ik wist allemaal niet, wat mijn dat, wat ik bij 19 jaar oud had geveld, dat ik nog maar wel een boys camp had. En dan wist je niet wat er passeren wordt, right? En door die tijd als ik mijn formerie thuisrand, de formerie rand in Canada, wordt mij ook veel verschillende committees aangewählt. Veel verschillende committee waar ik met helpen deed. Helpen leiders aan. En veel verschillende zoals zingen aanleiden. En onze kerk maakt een frisse district. Zo ik help daar met. En zo'n verschillende dingen. Zo op veel verschillende dingen waar ik aan een committee met helpen deed. En dan maar eenmaal komt mijn vorm en zijn tijden aan waar ik een grote pressure werd. Dat wie een zware tijd aan geld. En zo ik moest mijn weg te vinden. Dat werd een zware tijd voor mij. En die tijd beleefde ik ook zo dat mijn mail niet van schaffen deed. En doordat krankheden komen. En zeer schwer, ik weet niet of ik dat depression wil nemen, aber zeer schwere tijd had ik dort.
Kraak aan die tijd ook had ik gereedschap waar ik met uitschaffen deed. Tractors en balers en zo'n dingen als dat. En ik schafte uit met die. En bloos zei veel trouble met die. Ik dacht, ik had me fijn het gereedschap gekocht. En ik had daarna zeer veel trouble. Durch dat alle taub. Zeer zware tijd daar gegaan. En op een met dat zag ik God weer met mij. En wanneer ik nu terugkijk, ik kon zien wat God beschikt heeft. Hij heeft mij eerst een call gegeven en dan mij aan verschillende dingen aangeleid te mij rijden maken. En zo even als die tijd is de zware tijd is even weer, dan de kerk waar ik Poat van werd, of Poat van sie, de kerk vrucht of ik wil Poat zijn van de missionscomité. Dan vang ik aan Poat te zijn van de missionscomité en ik deed de missionen, de missionaries, de missionaren wat daar buiten werden van onze kerk, we hadden een nachtbed, vang ik aan met die te contacten en mij aan te laten wel, wie willen kunnen dat systeem ranen, dat de missionaren zich kunnen dollar met aanveilen, dat die zich dollar kunnen supported veilen. Interessant werd het, dat ik weer nog niet zo weit verlengd met dat project. En dan wordt mij gevraagd, wie die naar Mexico komen, om de Boys Camp ontvangen. Mijn dad, en dat ligt im Leben commentary, die hadden zich land gekocht om de Boys Camp ontvangen. En of wie willen willen komen in de Boys Camp ontvangen. We werden niet lang terug weg geweest. En ik en mijn vriend geloof ik veel de bed zo, nu weer het tijd dat we doorzetten deden. Nu weer het tijd dat we thuis waren somewhere en onze dingen optrekken worden. En zo wat nu, wanneer ons gevraagd wordt worden komen een Boys Camp ontvangen, dan wordt nog niets aangevangen, dan wordt bloos land gekocht, dat is alles. Zo we beden door even, we grabbelden door even en even ik met een van mijn zoons taub kamp hier naar Mexico en vang aan een beetje te checken naar het land en zo'n dingen als dat en betekte wat de options willen zijn. Voordat we terug naar Canada en dan vang ik aan met mijn vrienden van te reden. En voorts wie vallen dan zeggen, nee, niet waar. Niet waar weg. We werden al zoveel meer weg van wat we thuis namen, wat Canada werd. We werden al zoveel meer weg. En aber immer waar komt het aan. Dit is dat wat we ver gebeten hebben. Dit is dat wat we ver gepland hebben. En dit is de call wat ik van 19 jaar oud krijg. So dat is waar we dan decided dat, yes, we willen dat doen. So we maken dan rijden en veel verschillende interessante dingen beleven we beim rijden maken. Even aan de tijd wat we rijden maken deden, we hadden de schweinstalling en een van de schweinstalling kookt rein ons taub. En, niet kookt niet rein ons taub, aber de Unterbein komt eraf. So, wir sehr geraute Ding, eine geraute Ankaste, wie wir nicht ver reingemacht haben. Und das wird auch an der Zeit, wo wir reinmerken, Tim nach Mexiko, dann Tim der Boys Camp anfangen. Und bloß Tim wundern, dass wir noch ein Wasser eng, alte eng, aber ein Wasser eng an der Covid-Zeit. Und so halt wird schwarze kriegen, aber wieder schwarze kriegen, so eine Dinge als dort. Aber wir bloß interessant, weil Gott hat lenken deed, dat bloß kraakt de rechte tijden, passierte dingen, dat het bloß kraakt van schaffen deed. En dat wir bloß interessant, wat dat alle toepassen deed, in het komt van uit. En dat wird nicht een interruption, dat komt nicht wat mank, wir können bloß kraakt so wieder, met onze formaries wie we het nu hadden. En zo,
dort wird so viel wert, dass Gott uns da lenken deed en dat we in ons reit maken deed voor immer ware schwere dingen wat we beleven deed. Over dem trok we dan her naar Mexico en waren hier met een beam de camp buur veel verschillende dingen wat we beleefden, wie we bloß nicht durch sein können. Ein besonders schwere Ding in der Familie. Wir wieder ganz am Eng, wir wieder rotlos. Und ich kann meine Frau bereden und sagen, das geht bloß nicht wieder. Aber Krieg, wenn wir da halt denkt nicht wieder, dann mögt Gott waren weich. Mögt Gott waren weich, und wir heute waren weich durch, und wir können waren mutig wieder. Und er mögt Städte ab. Städte op waar we durchgaan kunnen en waarom moet ik wieder. En ik kan nu bloß terugkijken, durch deze ganze tijd van als ik 19 werd, dat we hier in Buur werden en almost beim Anfangen werden, weil Gott hat uns von einer Stadt naar de nächste, naar de nächste, naar de nächste geleid. Nicht, wenn wir so eine feine Menschen werden. Aber wenn er weiß, was er im Plan hat, und er weiß, was er uns wiedernehmen will, und dann en doordat kan we nu terugkijken en aan vertrouwen en aan zijn dat hij heeft ons wiedergenomen. En zo wie vertrouwen, hij wordt ons ook wieder leiden. Zo komt wel ik terug nächstes Mal weg van reden van wat deze boys camp is, wie hij ons verreden gemaakt heeft, Tim Rane.